Zeker net als het gratis is. Ja, dat moet ook niet. Als we kaarten voor bier, dan vlieg je niet veel. Dat doe je met dommer hoor. Hij is nog niet het veld maar op. Als je een hek hebt, dan moet je ook op drinken. Als je de bos ik leef gewoon met de peuk dat ik vrij ben. Maar zijn jullie voor geen kaarten? Zeg jij misschien een vuurtje? Nee! Ja, maar echt tegenwoordig, hè. Misschien is wel eens kunnen tegenwoordig. Ik kan hem in eigen team sturen. Ja, natuurlijk is het keihard gewoon het eerst. Natuurlijk, Ik kom zelfs morgen bij het donker. ik krijg de beerspellen. Nou, tegenwoordig is het gewoon van beerspellen is allemaal beerspellen. Gewoon beer, gewoon hoppa. Als je gewoon ene keer en dan pas, ja, dan is het wel rij. Dat is rijbeerstond. Ja, had er maar hier, prima. Alleen de gitte zo. Gevoelige tepels. Dat vind ik al mooi. Dat is ook mooi. Ik kon er eens even bij zitten. Ja, doe er rustig. Wie het omhoog zit. Alex, maar Yo. Wat er hoor, maar ik Alsjeblieft. Dankjewel. Nou, die zei echt altijd van Wilson alsjeblieft. Alles goed, Luc? Ja, zeker. Ja. Ik bedoel, moet ik wel. Ja. Niet verwachten dat ze op een feestje terecht gaan en dan anderwijds toch weer er komen. Dat is altijd mooi. ja, Phoebe is van. Dat klopt, daar ben ik helemaal mee eens. En dan nog een gezelschap van zoveel chill volk. Dan Ik ben wel Petrus, dus daarmee gaan ze nu veel. Ik vroeg me eigenlijk af of het tegen het sms wordt of anders. Nee, ik ben een Tetris. Ik kan het best verzekeren. Oké. Ja, dat weet ik. Maar ik heb hier... Nou, op zich, ik zie dat niet als probleem. Gelukkig niet. Hey, Bas. nou steekt er niet meer op. Bas. Nou, het wordt knap. Ja, dat maakt niks zo. Het is gewoon een extra lange pluis. Ik ga verpesten namelijk. Ja, maar wie maakt niet zo? Ik vind het altijd zo... Ik zou, als je 6 leven te praten, vind ik en dan nog na een beetje genoemd, dat vind ik het zwaar. Ik wil je altijd met Chantal Everaerts. Ja, dat weet ik Jongen, dat wel. weet je wel. Jongen, dat is vanaf de 16e. Ik wil net zeggen, hoe lang is het dan? Je weet het niet bij. Ik weet wel dat je het goed doet. Wal, hè? Dit doen we hoe je het met Je ziet de best. Ik weet niet of het goed doet. Ja, dat weet niemand. Kies, dat heb je geen best, dat zo. Hey! Ja, ik zeg, ik ben Kees. Wat een mietje man, wat een mietje. 50 euro. Jij kan weer over mij praten, Guido is een mietje. Guido! Hé, wij hebben net afgesproken wie het eerste glas bier leeg heeft, die wint en de andere die moet voor het achter moet er zelf nog uit. We hadden 3 scheidsrechters, zeiden alle 3 dat ik gewonnen heb nog geschikt. Zijn we nou een afspraak gemaakt, de volgende keer, als het bij kut zat, doen we wie het eerste biertje op heeft. En de verliezer moet geblinddoekt met skis aan de piste af. Dat is allemaal spannend. Ja, hun zijn allebei Zal we jou er eens op zetten, Rukker? mijn veel nodig gevaar.